Het Weeshuis in Gouda, een ensemble, bijna meer dan 400 jaar oud, deze gebouwen. Waanzinnig mooi, in het hartje, centrum van Gouda. De poort die grenst aan de Spieringstraat, daar kom je binnen. Hier is het grote terras, wat volop in de zon staat in de zomer, ook in de winter trouwens. De meeste Goudenaren kennen dit hele complex aan mooie oude gebouwen als de bibliotheek en het streekarchief. Het staat nu leeg. En wij mogen er een mooie ruimte van maken waar Goudenaren en toeristen elkaar gaan ontmoeten. En wij willen graag hier een restaurant maken. Een restaurant met allure. Een restaurant met lekker eten en drinken waar mensen kunnen vertoeven. De begane grond kan dit helemaal het restaurant worden. Maar ook aan de andere kant van het hof is daar ruimte voor. Het is een van de mooiste plekken in Nederland waar dit allemaal kan gebeuren. Dit is de Patersteeg. Aan de ene kant het Weeshuisensemble met een mooie binnenplaats. De andere kant de school die jeugdige lofappartementen gaan worden. Dit gedeelte wordt het hotel en restaurant. En daarom gaan we de steeg overkappen met een glazen dak. Waardoor hier eigenlijk de hotelkamers ontsloten worden. Als de steeg overkapt is, dan wordt hij 's avonds afgesloten. Maar overdag blijft hij open voor alle Goudenaren. Hier wordt de geschiedenis verteld van de Weeshuizen. Afleesbaar aan de muren van deze steeg. En tevens kan je hier doorheen lopen als je naar het hotel wil of het restaurant. Het authentieke karakter is uitermate belangrijk en dat gaan we ook bewaren en zodanig restaureren dat de allure van vroeger volledig tot zijn recht komt. Dit is een van de mooiste ruimtes in het Weeshuis en hier zie je ook een schilderij, het stuk wat hier niet uitgehaald kan worden zonder het uit de lijst te halen. Het stuk waarop de regenten de nieuwbouw van het Weeshuis goedkeuren. De tekeningen liggen op de tafel. Deze ruimte wordt een van de belangrijkste ruimtes ook in het hotel en het restaurant wat hier gemaakt gaat worden. Hier wordt waarschijnlijk de receptie, de bar. In ieder geval iets waar de Goudenaren en toeristen heel erg van kunnen genieten. Dit wordt de ruimte, de huiskamer voor de Goudenaren. Dit is een unieke en waanzinnig mooie plek in Nederland. Vraagt om een restaurant en hotel waar mensen heerlijk kunnen eten en drinken, maar ook kunnen verblijven.